Jullie kennen allemaal wel die ene vriend of vriendin van u die zo'n typse relationship goals hebben. En dan zit jij daartussen als enige en dat je 9 van de 10 waarschijnlijk denkt: ik ben gewoon forever alone. Maar je hebt ook mensen die zich daar niks van aantrekken. Ja, het is te beter hoe leven. Maar de grootste deel van de mensen zullen het eerst waarschijnlijk wel hebben gedacht van: ik zie een koppel hand in hand lopen. Ik zie die elkaar goed knuffelen. Ik zie die elkaar kussen. En dan zit jij in je binnenste te denken: wanneer ga ik iemand ooit tegenkomen? Wanneer ga ik het perfect iemand tegenkomen? Of voor de meisjes, prins op het witte paard. Vandaag ga ik weer lat onder de loep leggen. I don't know wat ik zeg, maar vandaag gaan we weer al de mensen die single zijn en die geen relatie hebben, die gaan we vandaag hoop geven. Ook mij. Ik ga mezelf ook hoop geven. Ik weet niet wat ik ga ik weet niet hoe ik ga reageren, maar we gaan ergens op reageren. Als jullie een beetje logisch nadenken, dan weten jullie het al. Dus let's go, begin de video! Ik heb wel andere muziek. Oh ja, muziek is gemute omdat pijn voor copyright en zo. Zo cute. Een sleutel. Aan een brug. Een sleutel in het water, ja. Ja, maar nee, hè. Ik kus zo. Amai, what the fuck? What the fuck? Even timelapse. Ja. Oh my god. Oh, cute. Cuties, what the fuck? Dat is keihard in scène gezet. Oh, dat is echt altijd kei cute, hè. Oh my god. Ja. Ja, maar ja, hey. What the fuck? Nee. Ik kan niet meer aan, nee. Ja, maar bye, joh. Ja, maar nee. Ik ga niet meer aan, jongens en meisjes. Ik weet ook niet waarom dat ik deze video maak, maar ik ben druk bezig met het district. En ik moet daar intussen nog even rap een videotje posten. Dus ik dacht van ja, waarom dit niet? Hebben jullie ook pijn geleid? Hebben jullie ook verdriet gehad? Laat het dan weten in de reacties. Ben jij nu single of heb jij een relatie? Laat het weten in de reacties. En check ik jullie de volgende keer bij een nieuwe video. Ciao. Backlash written on me. Card dropping on a glass bowl. I've been balling. Free my ladies in the comments.